Het graf van Trientje Bijmers, onder Rone van Kilangala, is grut. Maar dat zijt wat door hoe ze verjennen waard. Evangelisatie wie voor haar het wichtigste, maar dan toch het opzetten en regeling van praktische zaken, als een ziekenhuis, bennenopvang, onderwijs en landbouw. Er zijn een paar 100 mensen op missiepost Kilangala. 44 jaar lang is de vooral hield en gwotjoen, maar de klam leidt Sint-Wurg op de ontwikkeling van de mierskip toch onderwijs, zodat de mensen leren om voor haar zelf te zwargen. De Friese delegatie die op visite komt voor het jubileumfeest bestaat uit Pietje Kampen, de voorzitter van de Trientje Bijmers Stichting, en Ida Bijmers, de secretaris. Er wordt het werken om alles kleer te meiden voor het jubileumfeest. Een podium wordt met man en macht door de groenstand en het koor oefent alle dagen. Er wordt rekken op honderden bezoekers uit Oorendwarpen. We hadden dat als de Trientje Bijmers Stichting ik altijd heel bot. Dan zijn we nou eigenlijk moesten nou weer een dokter bij. Eigenlijk woonden we dat ziekenhuis waar we het opknappen. Eigenlijk woonden we verschrikkelijk graag dat er elektriciteit kwam. En al die dingen. En dat zal dan in de cultuur zitten. Maar het brengt altijd wel de strubbelingen mee dat wij soms een stap vooruit binnen. Het gewone werk op de zendingspost gaat echt terug. Ben zonder ouders worden verzwargen. Beukers krijgen les op squallen. En op de ambachtssquallen en het naaiatelier worden mensen opleiden voor een diploma. Op de dag van het jubileumfeest zit de sfeer er al gauw in. En de stichting Trientje Bijmers komt mij cadeaus. Naaimachines voor de famkes van de naaiopleiding en ark voor de onkomende bouwvakkers. Maar de help maakt ten vol oors. Zo lang dat je bent, mis je toch wel wat het echte terugzetten en het echte management. Als je het management goed voor elkaar had, dat is een boerderij en niks en alle bedrijfsleven in het hele wereld, dat er goed management is, dan is het vaak het volk krijgt het daardoor echt beter. Als het tenminste mij had en mij holle werken wordt. De stichting werkt zo'n een peer die er keer met het Seister Zendingsgenootschap. Die beziek je ook om Kilangala wat zelfstandiger te meiden. Wij proberen het wel een beetje gewoon in streken te houden. Want als we zitten volle jou wordt het te makkelijk. Want ze moet zelf leren om dingen uit te vinden en om geld bij elkaar te houden.